Goedemiddag en welkom bij Joert. De Dokkumer casino-miljonair Wim Bijntema is failliet. De rugbank had juist het faillissement uitsprutsen. Verskate bedrouwen eerst je ton van hem. De 29-jarige Wim Bijntema won een periode verlien in het Holland Casino de jackpot van 2,2 miljoen euro. Van het geld organiseerde hij grote feesten in Dokkum en hij nam eindvlinier discotheek Katrebra bij Noord-Burgermoer. Onder andere een materiaalverhuurder, een beveiligingsbureau en een bouwbureau maar er nog ton van Bijntema ha. De miljonair zei dat relationele problemen de reden binnen dat de zijn rekkens net meer betalen kan. Hij zei dat elke nien zijn geld krijgt. Filmmaker Steven de Jong mij net trok in met het meisje van zijn film Janie, kind van de rekening. Dat had de rechter van de Moon bepaald. Scrower Patrick van Rijn hier een kwartpleit ontspant om het script van de Jong te volgen op zijn boeken Weg van Lila en Vaderstad lieket. De rechter onder het zo'n mee de boeken en oordeelde dat de Jong hem schuldig maken had om plagiaat. Die was natuurlijk behoorlijk uit het veld geslagen, diep teleurgesteld. Want ja, hij heeft natuurlijk de nodige inspanningen gepleegd om deze film te gaan maken. En hij ziet het nog steeds als autobiografisch. En ja, met name dat steekt hem behoorlijk. Steven de Jong wil Joert net voor uw camera reageren. Wil jou erom dat er hem net bij de uitspraak del is zil en verdere juridische stappen oorwaagt. De voetbalwedstrijd Cambuur FC Zwolle van komende snijn gaat mogelijk net terug. De politie viert aan actie voor een betere CAO en dus kan er net tafersjoch gehouden worden bij de wedstrijd. De kans is heel liet dat de wedstrijd terugging kan. Het actievieren gaat hoe dan ik terug, want de onderhandelingen zitten vast en dus verhudje de acties nou. Wij zijn in beperkte mogelijkheden met het voeren van acties en dit is er toch één van. Waarom kies je hem hier dan toch voor? Wat wil je hem bereiken? Nou, we willen sowieso dat het breed bekend wordt wat het CAO-conflict is wat wij hebben met de minister. En we vragen toch ook het begrip van de burger. Cambuur is min te spreken over de actie van de politie. Het kost het de club hield. En er is geen gelegen niet meer om de wedstrijd in Zwolle op een oormoment nog in te hellen. Bewenners van Borskipperij Hel bij Stiensgeer die het on het PM-kanaal wenje, maar te gewoon hier betalen onder de provincie voor een strook groen on het wetter. De FNP steert de fractie vragen stelt door de kwestie om de wenners al al jaren niet voor de groen betalen. Kwartlien kregen ze likwijls een brief van het Badskip dat ze een per €100 hier betalen matten. Elke nie die het groen van de provincie broekt mat daarvan betalen, vindt deputaire Poepjes. De Van Swinderenstritten in Balk zullen alleen in juli en augustus in de weekend afsluiten worden voor motoriseerd verkeer. Dat had de Rier van Gastelandsleert juist te besletten. De gemeente hier het plan om knekt als vlinier de winkelstritten van maart en september aan te sluiten, maar dat plan is keerd. Zo'n werkloze jongeren beginnen Joert met een opleiding voor een baan in de horeca op een van de Waadeilanden. Het project Herrie in de Keuken is een initiatief van het UWV, het Friesland College en waddenjobs.nl. Het gaat om jongeren tussen de 18 en 27 jaar die geen werk hebben of geen opleiding volgen. Er binnen net een soort jongeren aanmeld. Gevoelsmatig had ik meer verwacht. Als je dan cijfers hoort over werkloosheid van jongeren en dat soort dingen, dan denk je toch dat er wel veel beschikbaar zouden zijn. Binnen het project was plaats voor 13 personen. En uiteindelijk zijn er 9 aangemeld en 7 zijn begonnen vandaag. Het project is in hele korte tijd opzet en dat zou reden wezen kunnen voor de aanvallende belangstelling. De praktijkopleiding dwort het on te Pinksterdagen en de nij matten de jongeren onder slag op een van de Waadeilanden. En dat is net vrijblijvend, want de selecteerde kandidaten rijdt zich haar een uitkering kwijt op het moment dat ze aanjekje. En bij ien is dat al bad. Grensrechter Erwin Zijnstra van Don Riep, die mij van Simmer naar het EK voetballen in Polen en de Oekraïne. Zijnstra kreeg vanmorgen op zijn werk berucht van het Europees voetbalboen. Mooi grensrechter Sander van Roekel vormt met hij tak om simmer op het EK voetbal een arbitraal trio met scheidsrechter Björn Kuipers. Vanaf het begin van het seizoen wist ik dat ik bij het team zit. Maar er is maar 3 assistenten, dus ze moeten hier afvallen. Ja, en als dan bericht krijgt dat je erbij zit, ja, mooie kind. Zijnstra begon zijn carrière als scheidsrechter, maar ruchtte hem al gauw daarna op het vlaggen. Mooi succes, want hij vlag al de finale van het jeugd-WK in Mexico. En takom weekend zit ik in de kwartfinales van de Champions League. En dan nog het waar. Joen bloot het nog lang helder, letter dan neemt de bewolking ta en zakkert de temperatuur naar een graad als zon. Morgen is er eerst bewolking, maar ik zinnen en met temperaturen tussen de 11 en 12 graden wordt het wat kouder als de oude dagen. Dus zit een noordenwind die matig ontkräftig is.
En ontzag je het Nijs in het kwad, zo dadelijk Heer en K-route. En op zijn zoeren binnen we er weer, mij meer Nijs in Joert. Graag tot.